Je me suis retournée vers la porte. J'ai constaté que la porte était... J'ai voulu crier, mais je n'ai pas pu m'en sortir. Et c'est comme ça qu'il a eu à abuser de moi. Wereldwijd heeft 35% van alle vrouwen te maken met geweld en intimidatie op het werk. Vrouwen worden gediscrimineerd en krijgen te maken met ongewenste seksuele avances en andere vormen van gendergerelateerd geweld. West-Afrika is geen uitzondering. Zowel mannen als vrouwen worden hierdoor getroffen, maar vaker zijn het vrouwen. Tijdens de coronapandemie is gendergerelateerd geweld, waaronder huiselijk geweld, toegenomen. Vrouwen zijn bang om misbruik te melden uit angst hun baan te verliezen. Vooral huishoudelijk personeel is kwetsbaar. In Benin kwam recent Angela PDA naar buiten met haar verhaal. Deze bekende tv-journaliste kampte jarenlang met seksuele intimidatie op haar werk. Het verhaal van Angela bracht in Benin een brede discussie op gang over de manier van omgaan met vrouwen op het werk. C'est des gens qui m'ont souvent touchée de la façon la plus humiliante possible. Ça touche à votre intégrité. Angela probeerde met haar werkgever te praten en vroeg hulp, maar ze kreeg geen steun. Uiteindelijk besloot ze haar verhaal te delen op sociale media. Je demandais de l'aide en réalité. Dehors, sur les réseaux sociaux, j'étais vilipendée partout. Qu'il y ait des gens à côté pour m'accompagner, mais véritablement, je n'en ai pas eu. Vakbond COSI Benin zet zich al jaren in om een einde te maken aan geweld tegen vrouwen op het werk. Een van de initiatieven van COSI is een helpdesk. Écouter, accompagner au niveau sur le plan médical et sur le plan juridique. Lorsque les personnes sont victimes de harcèlement et de violence sur leur lieu de travail, du coup ils ne savent pas par où passer, où se plaindre, ils ne savent pas. Quand je suis arrivée au centre, j'ai été reçue, écoutée et conseillée, surtout orientée. Actuellement, je suis en train de réfléchir à quelle alternative il faut prendre. Je réfléchis un peu et je n'ai pas encore pris de décision. De plus en plus de femmes lèvent leur voix pour briser le silence. Parce que notre vision, c'est de faire sortir ces femmes qui sont dans l'ombre, ces femmes qui subissent les violences dans l'ombre et qui n'ont pas le courage de dénoncer leur bourreau, d'avoir le courage, d'avoir confiance en elles. COSI, met steun van CNV Internationaal, heeft verschillende projecten opgezet om gendergerelateerd geweld tegen te gaan. Zoals een gratis telefoonnummer naar de helpdesk, interne genderevaluaties en een zeer actieve WhatsApp-groep voor discussie en uitwisseling van ervaringen. In 2019 is er door de Internationale Arbeidsorganisatie, de ILO, een wereldwijde conventie aangenomen tegen geweld en intimidatie op het werk. De ILO is een agentschap van de Verenigde Naties waarin overheden, werkgevers en vakbonden samenwerken. Conventie 190 heeft betrekking op alle werknemers in alle sectoren. De nadruk ligt op gendergerelateerd geweld en vooral op geweld tegen vrouwen, want zij worden wereldwijd het meest getroffen. De volgende stap is de ratificatie van het verdrag door alle betrokken landen. Si elle est ratifiée, elle pourra être intégrée dans la législation nationale. Voilà, et nous permettre de mieux mener notre combat en tant que syndicat des travailleurs. Nous avons travaillé avec les autres confédérations. Toutes les présidents de toutes les commissions des femmes se sont ralliés à nous avec le leadership de la COSI pour pouvoir aller encore au devant de la scène. On en a vraiment besoin. Seksuele intimidatie en geweld op het werk zijn in veel landen een groot probleem. De aanpak van de problemen moet worden verbeterd. Niet alleen door werknemers die kampen met seksueel misbruik direct te ondersteunen, maar ook door preventie en voorlichting, gericht op zowel vrouwen als mannen. CNV Internationaal helpt lokale vakbonden om op te komen voor de belangen van werknemers en om hun stem te laten horen op internationaal niveau. Parce que si nous ne parlons pas, nous gardons le silence sur ces choses-là, sur ces fléaux-là, sur ces horreurs-là, ça va continuer. Nous déconstruisons tous ces murs qui sont érigés autour de nous et qui nous enferment dans le silence, de sorte de pouvoir s'épanouir beaucoup plus en milieu de travail. Help ons in de strijd om wereldwijd een einde te maken aan gendergerelateerd geweld op het werk.